gisteravond, wat is er gebeurd? Ik kreeg rond 9 uur een telefoontje dat er een brand was op de Cayo Udolfinus. Dan schrik je natuurlijk even. Dus ik zag de brandweer, die was er, politie zag ik. En uiteindelijk natuurlijk bij het hek kreeg ik geen toegang om verder te lopen. Inmiddels was de brand al wel geblust. Ik zag later beelden daarvan. Dan zie je wel dat je denkt, zo, wat gebeurt daar? Al snel werd ik wel gerustgesteld. Kijk, waar het om gaat. We weten allemaal, de SGB die gaat nieuwbouw plegen. Dus de gebouwen die zijn redelijk oud. Wat we wel doen is dat de gebouwen, de lokalen op zich in orde zijn. Hè. We zorgen dat de borden goed zijn en dat het van binnen er netjes uitziet. Maar het is natuurlijk allemaal gedateerd. En een van de dingen die je dan hebt is dat de daken, dat daar asbest in verwerkt is. Dat was ook wat de politie aan de mensen zei die verder wilden richting gebouw. Kijk, als zo'n dak, als dat brand vat, dan komen er deeltjes in de lucht, die wil je eigenlijk niet inademen. Dat is gelukkig niet gebeurd. Als je ziet wat er gebrand heeft, dat is een soort aanbouw bij een soort middenstuk tussen een lokaal en kantoren. Dat was ook wat lager dan het dak. En dat stuk is helemaal weggebrand. En dat was een uitgifteluik voor versnaperingen en een stukje brood. Een heel klein kantinetje, omdat daar eigenlijk een paar jaar geleden waren er nog heel weinig leerlingen. Nu zijn er nog minder leerlingen op dat stuk. En we hebben daar ook veel leerlingen zitten die nu van het mbo zijn. Dus het is niet meer zo nodig dat we dat daar hadden. Dus, en dan ben je natuurlijk ook altijd razend nieuwsgierig. Ja, hoe is dat dan ontstaan? Nou, de brandweer heeft eigenlijk gezegd, wij denken dat het kortsluiting is. Ze hebben een bepaalde koeler of zo die nog aangesloten stond. Daar is die kortsluiting geweest. Ja, en dan heb je inderdaad ineens brand. Nou, ik vind dat de brandweer het keurig opgelost heeft. Eigenlijk waren ze ook heel duidelijk in de communicatie. Dat wilde ik natuurlijk weten. Kunnen we morgen open? En dat was geen enkel probleem. De lokalen aan zich zijn dus allemaal gespaard gebleven. En ook het dak heeft nergens gebrand. Dus het dak van die kantine zelf had geen asbest. Ja, dat was alleen maar hout. En ja, dat gaat ineens natuurlijk een vuur worden. Nou, geen kinderen op het terrein. De kinderen die er waren wel wat studenten van het mbo. Er waren ook docenten net ergens op het terrein, omdat die met muziek bezig waren. En die hebben al die studenten weggestuurd. Dus het is eigenlijk allemaal heel goed afgelopen. We zullen het ook niet vervangen. We gaan het ook niet opnieuw opbouwen. We zijn eigenlijk veel meer bezig met nieuwbouw. En dat kan u misschien zien door de camera hier even op te richten. We zijn eigenlijk aan het wachten tot wij zover zijn dat we gaan slopen en dat deze generatie en de nieuwe generaties in een prachtig gebouw op Bonaire hun onderwijs krijgen.